Goedemiddag, ik ben Jan Klaassen, voorzitter van de muziekvereniging Veronica uit Zuidzande. Vanmiddag hebben wij ons derde Muziek op het Plein aflevering. De eerste twee zijn compleet verregend. Nu hebben we een mooie tent en we hebben schitterend weer. Helaas, de tent voor niets. Maar we hebben voor vanmiddag toch een leuk programma. En dat is een programma met Veronica die gaat beginnen. Dan volgt de jeugd van de samenwerkende vereniging in West-Vlaanderen. Die gaan samen een uitvoering geven onder leiding van Wim de Poter. Daarna hebben we Concordia uit Waarschoot. Het Vlasdagorkest, daar hebben wij een link mee via Zuidzande, via Jaap Evenwijn. Zoon van onze oud-burgemeester hier in Zuidzande. Daarna gaan we de dag afsluiten met een barbecue, een hapje en een drankje. Een gezellig samen zijn. En een sixpack, onze hoe noem je dat, kleine groep, maar die schitterend kunnen spelen. En ik hoop dat de mensen vanmiddag een leuke middag gaan krijgen.